Deze week in Limbourgeois. Limburg presenteert zich culinair in Amsterdam en feestelijke installatie Joodse Rabbijn. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs loopt. In de stad Schouwburg van Amsterdam werd van de week het evenement Het Geluk van Limburg, het Gelijk van Limburg gehouden. Ter ere van het 150-jarig bestaan van de provincie. Gouverneur Theo Bovens stempelde voor de bezoekers speciale paspoorten af. En de keukenbrigades van de Oostwegel-restaurants zorgden voor het diner. Ja, dat is weer even heel anders koken dan hier op de kan, of niet? Nou, dit is weer een van de grote uitdagingen. Dit is het weer. Ja. Op zo'n vreemde locatie, vreemde materialen, op 3 locaties ook nog verdeeld hebben. Dat is best wel een grote uitdaging, ja. Wat is het lastigste dan? Logistiek. 3 verschillende uitgiftes. Er zitten mensen in het theater, zitten mensen in de foyer, zitten mensen in de brasserie. En dan is het warmste gedeelte, dus het hoofdgerecht, is natuurlijk het allermoeilijkste. Wat maak je zelf? Wij maken het moeilijkste, Ja, het hoofdgerecht. Ja. We hebben een liever varkenswangetje gestoofd met grote champignons. En een crème van grote champignons daarbij. Dus we hebben echt een Limburgs product gekozen. Dit is een voorgerecht, neem ik aan? Ja, zeker. Dit is de entree van het menu. En wat is het precies? Het is een rouleau van Limburgse beekforel met gerookte geitenkaas en smaken van biet. Dus een bavaroisje van biet, schuimpje van biet, wat we net zeiden inderdaad. Wat zoetzuur van biet en daarbij appel, dus voor de frisheid. Ja. Ja, want alles moet Limburg zijn. Ja, dat was wel de opdracht. Ja, dat is ook hartstikke leuk, hè. Ja. Wat is het dessert precies? Het dessert is eigenlijk op basis van honing met wat een marshmallow gemaakt van honing en een semifredo op basis van honing en vanille. En dat allemaal eigenlijk met een beetje een cassisgel erbij. Dus het is allemaal op basis van honing eigenlijk. Limburgs honing. Limburgs eigen honing van het landgoed. Gerlachers honing. Ja, jullie twee hebben dit allemaal bedacht, maar hebben jullie ook de gerechten uitgekozen van tevoren misschien gaan proeven op al die kastelen? Nee, dat hadden we wel gewild, toch Petra? Ja, maar we gaan nog wel een keertje terug. Ik weet zeker dat Camille dat heel fijn vindt als we nog een keertje langskomen. Denk je niet? Nee, het was best een idee geweest om van tevoren alvast... Dat hadden we eigenlijk moeten bedingen, maar de chefs van Oostwegel hebben het wat dat betreft helemaal in eigen hand genomen. Ja. Nu zien we jullie wel vaker verschijnen, links en rechts, maar ik heb eigenlijk geen idee hoe zitten jullie culinair in elkaar, zou ik maar zeggen. Thuis hobbykoks of elke avond in een restaurant, veel Limburgse gerechten thuis maken. Nou, elke week soervlees, hè? Ja, dacht ik al. Ja, toch? Ja. Nee, nou kijk, als ik tijd heb, hou ik erg van koken. Maar doorgaans heb ik niet al te veel tijd, dus ik doe ook echt wel eens een pasta uit een potje. Oké. Dat is een bekentenis. En culinair, en jij zelf, hoe is die combinatie? Ik ben een ontzettend goede gast. Echt, je mag mij altijd Ja, uitnodigen. die moet je ook hebben. Die moet je ook hebben. En ik hou van vegetarisch eten, dus dat is ook altijd een uitdaging voor de chef. En ik moet wel zeggen dat als ik in Remugne ben, wie lunchroom de kroon, kroontje le fly, daar word ik heel gelukkig van. Okay. Ik begreep, u gaat hier regelmatig naar smakelijke restaurants, maar hoe bent u zelf in de keuken of is dat niet zo uw interesse? Nee, ik ben heel goed in de keuken. Heel goed. Dat is mooi. Ik kook regelmatig, ik nodig vrienden uit, ik vind het heel gezellig. Ik maak Limburgse gerechten, zoervlees kan ik natuurlijk heel goed, daar heb ik ook een eigen variant op. Paardenvlees of rundvlees is het dan? Nee, ik doe geen paardenvlees. Dat vind ik jammer, want het is zo'n zoektocht om dat te krijgen. Maar ik heb een geweldige slager en het is bijna biefstuk. Dat vlees wat ik koop. Echt, het is mager een vlees, maar het wordt helemaal niet droog. Er hebben allemaal leuke trucjes voor. Tegenwoordig ook wel vaker een donker bier of in een duur biertje. Heel erg lekker. Met spekje erbij, heel lekker. Nou, die stoofpotten die doen het goed. Konijn ook, kan ik ook mee toveren. We hebben te maken met een keukenprinses. Nou ja, ik doe niet zo heel veel, maar
Kijk, mijn man kookt ook heel goed, dus die mis ik wel. Ik vind het niet prettig om elke dag voor mezelf te koken. Dus vandaar dat ik ook vaak naar restaurants ga of bij vrienden eet. Maar ik kook graag, maar voor vrienden dan. Hè. Dat vind ik heel erg leuk. Mooi. Ja. Ja, Twan, heb jij daar überhaupt tijd voor? Nou ja, Connie zegt net pasta. Ik maak inderdaad een killer pasta al arrabbiata. Daar durf ik mee voor de dag te komen. En verder ben ik jaloers op het recept van mijn moeder die heel goed fazant klaarmaakt. Dat heb ik 1 keer geprobeerd en het ging goed. Oké, niet te droog? Nee, die jus vaak eroverheen en dan gaat het goed. Ja. Alleen het is zo moeilijk hier natuurlijk in de Randstad om aan echte wilde fazant te komen. Ja. Dus in Limburg heb ik een oom en die schiet fazanten. Oké. Dus daar krijgen we altijd een fazant van. De Joodse gemeenschap in Limburg heeft een nieuwe rabbijn. De feestelijke installatie vond plaats in de synagogen in Maastricht, waar Frans Timmermans als gastspreker optrad. Hier is dan het gebruik dat de mannen dragen een hoofddeksel, de vrouwen niet. Nee, dat hoeft niet. Dat hoeft niet, omdat orthodoxe vrouwen die dragen een pruik. Dus hier zijn een aantal vrouwen om u heen die dragen een pruik. Okay. Maar mannen dragen een hoofddeksel. Normaal draag ik een keppeltje. Maar omdat dit zo'n officiële plechtigheid was, ben ik vrijwillig door de opperrabijn gedwongen om een chapeau te dragen. U pakt wat breder uit vandaag. Maar blijf toch mijzelf. Ja. Dit is een nogal kleine synagoge. Is de Joodse gemeenschap in Limburg ook maar klein? Of valt dat Ja. We denken dat er ongeveer 500 Joodse mensen in Limburg wonen. Waar zo'n 200 bij ons bekend zijn die regelmatig onze schooldiensten, onze kerkdiensten en evenementen bezoeken. Baruch haba, Baruch haba, U had het vanaf de kansel, zou ik maar zeggen, over het opkomend antisemitisme in Europa. En dat het niet de bedoeling is dat Joden zich in Europa onveilig voelen. Maar ja, dat beginnen ze zich toch wel te voelen eigenlijk. Hè? Zeker, dat hebben we de afgelopen jaren ook gezien. We hebben daar vanuit de Europese Commissie heel veel aandacht aan besteed. Vooral met de Joodse gemeenschap natuurlijk in Frankrijk, de grootste Joodse gemeenschap van Europa, waar zich veel problemen hebben voorgedaan. We hebben zo ook samen met de Franse autoriteiten toch een aantal stappen kunnen zetten om het veiligheidsgevoel te vergroten. Maar laat er geen enkel misverstand over bestaan. Er is onder heel veel Joden in Europa heel veel onrust. En ik vind het onze collectieve verantwoordelijkheid om daar iets aan te doen. En het is toch eigenlijk ook zo, minderheden moeten samenleven. Maar juist bij de jongere generatie uit de islam in Europa zie je eigenlijk een opkomend antisemitisme. Wat moet je daar tegen? Wat je ziet is dat een deel van de islamitische jeugd, vooral als ze net uit het Midden-Oosten komen, daar zijn ze opgevoed met jodenhaat. Haat tegen Israël en jodenhaat is daar precies hetzelfde. Die komt met al die ideeën naar Europa en die ideeën moeten bestreden worden. En dat zijn geen mensen die niet voor reden vatbaar zijn. Je moet dus ook investeren in het
ontkrachten van die haatmythes waar ze mee zijn opgevoed. Je moet ook ervoor zorgen dat je in de eigen gemeenschap, in ons onderwijs, dat je mensen met elkaar in contact brengt. Dat ook zeg maar, jongeren die op internet gaan, op zoek gaan naar haat, hebben het zo gevonden. En dan is Israël de schuld overal van en dan worden de Joden daar ook de schuld van. Maar je hebt ook helaas op internet tegenwoordig ook weer de ontkenning van de Holocaust als thema onder Europese jongeren, rechtsextreme jongeren. Dat zijn allemaal zaken die vergen heel veel aandacht in ons onderwijs, in het maatschappelijk debat. En voor die uitdagingen mogen we niet weglopen. Zelfs sommige Duitse politici ontkennen tegenwoordig de Holocaust. Nou ja, er is een Duits politicus van de AfD die heeft gezegd dat Duitsland te veel doet om die pijnlijke geschiedenis te herdenken. Ik denk het niet. Ik denk dat heel veel andere landen een voorbeeld aan Duitsland kunnen nemen over hoe men omgaat met de pijnlijke kanten van de eigen geschiedenis. En nogmaals, wie zijn geschiedenis niet kent, is gedoemd deze te herhalen.